Zeeuws visbedrijf bouwt extreem duurzaam. Het is vrijdag 6 december. Dit is Zeeland Nu. Bouwkosten lopen wel in de papieren. Viskweken gaat 30 keer meer produceren. En Jacoba van Beieren misschien terug naar Smerdiek. Dag dames en heren. Duurzaamheid is een woord dat in deze tijd veel valt bij bedrijven. Maar het visbedrijf Adrie & Zoon heeft het ook echt ter harte genomen. In Ierseke is nu een nieuw bedrijfspand neergezet dat weliswaar duurder was om te bouwen, maar wel zeer duurzaam is. En het is daarmee ook het eerste bedrijf in Zeeland dat voldoet aan het BREEAM-certificaat voor duurzaam bouwen. Het uitzicht is fraai vanaf het nieuwe pand van Adrie & Zoon in Ierseke. Vanaf hier worden jaarlijks honderden duizenden kilo's vis en zeevruchten verwerkt en richting heel Europa gebracht. Het gebouw is volgens de duurzame BREEAM-methode gebouwd. Een manier van bouwen die optimaal is voor zowel mens als milieu. De atmosfeer waar je in werkt is optimaal. Dat is een van de redenen geweest om te zeggen, jongens, nou, BREEAM die stellen dusdanig hoge eisen. Laten we die maar volgen, want dan sta je ook ten opzichte van je collega's sta je toch wel met een paar puntjes voor. BREEAM houdt natuurlijk een kernwoord in bouwen met respect voor mens, milieu en omgeving. En dat is natuurlijk het mooie, dat je die harmonie zoekt eigenlijk. Dus dat je ook al probeert een goed klimaat voor je mensen te vinden, denk je toch ook aan het milieu eromheen en ook aan het milieu hier in de omgeving. Bruinhogen denkt dat het duurzaam bouwen volgens deze methode de toekomst heeft. Ik denk het wel. Als ik zie welke collega's van onze toekomstige klanten en huidige klanten, die dus toch allemaal nu volgens de BREEAM bouwen, heeft het zeker toekomst. Ja. Ook deze koude productieruimte is op de duurzame manier gebouwd. Adrie & Zoon in Ierseke is het eerste bedrijf in Zeeland dat voldoet aan het speciale BREEAM-certificaat van duurzaam bouwen. Er zijn nog 4 gebouwen in Zeeland die ieder jaar iets duurzamer proberen te worden om uiteindelijk het certificaat binnen te slepen. Maar om dat certificaat te halen moet je aan heel veel regels voldoen. Het is ook niet iets wat je uiteindelijk zegt van ik doe het wel of niet. Als je het doet, dan moet je gelijk van het begin af aan moet je het goed doen. En wat je ook nog wel ziet aan de buitenkant, ook bijvoorbeeld de zonneschermen en zo van het pand. Wat ook weer belangrijk is, BREEAM stelt weer eisen aan de lichttoetreding in het pand. De licht op de werkplek, dus deels door kunstmatig licht dat een minimaal niveau heeft. Maar ook dat je dus je daglichtregeling optimaal hebt op je bureau. Dus iedere werkplek die moet weer eisen voldoen dat je daar voldoende daglichttoetreding alleen al hebt. Maar duurzaam bouwen is niet goedkoper. Door de eisen aan de manier van bouwen en de materialen die gebruikt worden, is de bouw flink duurder uitgevallen. Het is 10 tot 15% duurder. Dus dat is wel een overweging. Daar krijg je wel een groot gedeelte van terug vanuit Brussel. En dat wordt ieder jaar bekeken of dat, hoeveel procent dat is. En ik dacht bij ons dat dat, maar dat weet ik niet zeker, zoiets van 70% was wat je terug vanuit Brussel krijgt. Dus in principe per saldo valt het nog wel mee. In Nederland hebben dit jaar 100 bedrijven een BREEAM-certificaat ontvangen. Meer nieuws over visbedrijven. Viskwekerij Kingfish Zeeland gaat uitbreiden naar de Verenigde Staten en de productie in Cats verdubbelen. Het bedrijf heeft investeerders gevonden voor deze plannen, waardoor de totale productie in de toekomst 30 keer groter zal worden. Als de uitbreiding op Noord-Beveland klaar is, dan kan er jaarlijks 1000 ton vis geproduceerd worden. De vestiging in Amerika komt in de staat Maine en wordt nog veel groter dan in Cats. In totaal hoopt Kingfish Zeeland de komende 5 jaar wereldwijd meer dan 20.000 ton vis te kunnen produceren. En dat is dus ruim 30 keer meer dan nu. Bij Kingfish Zeeland worden vissen op het land gekweekt. En kingfish is een vis die lijkt op tonijn en wel 2 meter groot kan worden. De Zanddijk bij Ierseke wordt aangepakt met een deels nieuwe weg. Dat heeft het provinciebestuur zojuist bekendgemaakt. Voor 50 miljoen euro wordt de nieuwe weg breder, waardoor het veiliger zou moeten worden voor fietsers. En ook komt er een viaduct bij de spoorwegovergang. De afgelopen jaren zijn er 50 ongelukken op de Zanddijk gebeurd. De provincie wilde ook nieuwe aansluitingen richting de A58, maar daar wilde het Rijk geen geld voor geven. Als het aan de inwoners van Schouwen-Duiveland ligt, wordt de volgende burgemeester een vrouw. Dat blijkt uit gesprekken met maatschappelijke organisaties en uit een enquête die de gemeenteraad heeft gehouden onder inwoners. De gemeente is op zoek naar een nieuwe burgemeester, omdat de huidige burgemeester, Gerard Rabelink, in mei met pensioen gaat.
Door de natuur lopen zonder dat je buiten komt. Dat kan met een virtual reality bril. Bewoners van zorgcentrum Willibrord in Middelburg hadden vandaag de primeur. Met een wandeling door de Manteling bij Oostkapelle. Ik zie een prachtig duinlandschap. Het is het eerste filmpje van de provincie Zeeland samen met thuiszorgorganisatie Zorgplezier. Om eigenlijk een natuurbeleving bij de mensen te brengen die minder makkelijk zelf daarvan kunnen genieten. Bijvoorbeeld doordat ze ziek zijn of wat minder mobiel, door wat voor reden dan ook. De provincie en Zorgplezier gaan in de toekomst meer van dit soort filmpjes maken voor virtual reality brillen. Middelburg heft haar servicebus op per 1 mei, want de gemeente moet bezuinigen. Het schrappen van de bus leidt tot onrust en verontwaardiging onder veel ouderen, want de servicebus die is eigenlijk onmisbaar. Hoe vaak staat u hier bij de bushalte? 1 keer in de week ga ik met het busje en ik ga er ook boodschappen mee doen. Hoe belangrijk is die bus voor u? Nou, heel belangrijk. Anders kom ik mijn huis niet uit. De servicebus rijdt 5 dagen in de week, 's morgens en 's middags door de buitenwijken naar het centrum van de stad. Het is een busdienst die wel vol zit. Maar de bus is te duur en wordt wegbezuinigd. Hoe kan je nou een bus wegdoen terwijl er zoveel ouderen zijn die een bus willen gebruiken? Wat zou het voor u voor gevolgen hebben als die bus straks niet meer rijdt? Dan kan ik niet meer weg. Nou, dat zou echt. Dan zit ik binnen. Het is gewoon enorm hoeveel mensen dan ouder zijn en dus zelfstandig moeten blijven wonen. Zelfredzaamheid hoort erbij. Nou, je kan niet zelfredzaam zijn als je niet vervoer hebt. Nee, dat gaat gewoon niet. Nee. Wat vindt u er nou van dat de servicebus verdwijnt? Verschrikkelijk. De servicebus is de enige bus die in de buitenwijken komt. En juist daar wonen veel ouderen in verzorgingsflats. Alternatief voor hen is straks de WMO-taxi. Ja, nou, dat is het probleem. Dan moet je bellen 1,5 uur van tevoren. Maar je weet ook niet wanneer je klaar bent. Dat is eigenlijk niet praktisch. Als ik jullie zo hoor, dan zijn jullie wel in voor wat actie. Ja. We hebben dus die actie. Ik heb nou 10 mensen bij elkaar. Nou, dan gaan we echt er van langs, hoor. Maar eerst de stad in, nu ze er nog makkelijk kunnen komen. Ik zou de winkelstraat willen lopen en dan ga ik naar de markt. Met het opheffen van de servicebus bespaart het stadsbestuur van Middelburg 1,5 ton. De 2 vrouwen zijn een handtekeningenactie begonnen. Als het aan de historische kring Voorhout ligt, dan worden de stoffelijke resten van Jacoba van Beieren opgegraven, zodat ze alsnog in Sint Maartensdijk kan worden herbegraven. De gravin van Holland en Zeeland ligt al bijna 600 jaar begraven in de voormalige hofkapel op het Binnenhof in Den Haag. Terwijl het haar wens was om in Sint Maartensdijk te worden begraven. Jacoba van Beieren had geen prettig leven. Ze trouwde 4 keer, maar al haar huwelijken mislukten. En daarna stierf ze op vrij jonge leeftijd, 35 jaar, aan de tering. En net zoals in het leven had ze over de dood ook niets te vertellen. Ze werd namelijk begraven, hier achter mij, op het Binnenhof. Waarom ligt Jacoba eigenlijk hier in Den Haag begraven en niet in Zeeland? Nou, wij denken dat het waren toen de tijd hele roerige tijden. Er was een groot conflict tussen de Hoeken en de kabeljauwen, die onderling de zeggenschap over de graafschappen van Holland en Zeeland betwisten. Jacoba was een pion daarin. En wij denken dat de machtsverhoudingen dusdanig waren dat de kabeljauwen gezegd hebben van ja, maar we willen haar niet in het Zeeuwse Sint Maartensdijk begraven hebben, waar ze potentieel een bedevaartsplaats kan creëren. Wij begraven haar bij haar ouders in de Hofkapel, wat een redelijk neutrale plaats is. Op de plek waar nu ons land wordt bestuurd, stond vroeger de Hofkapel. Waar notabelen, bestuurders en allerlei andere belangrijke mensen in een grafkelder te rusten werden gelegd. Er liggen een aantal graven van Holland in de Hofkapel begraven, 7 stuks. De ouders van Jacoba van Beieren. Maar de belangrijkste die hier ongetwijfeld ligt is, en de bekendste, is Johan van Oldenbarnevelt, die op 14 mei 1619, 400 jaar geleden, vermoord is. Vanwege het feit dat we het niet eens waren met zijn beleid. En waarvan we nu, 4 eeuwen later, van mening zijn dat hij tot een van de grootste staatslieden van Nederland heeft behoord. De Hofkapel werd in 1879 verkocht, verbouwd en kreeg een andere bestemming. Maar de grafkelders, die liggen er nog.
En omdat het Binnenhof binnenkort totaal op de schop gaat, was dat voor de historische kring Voorhout de kans. Toen bekend werd dat er gezocht zou gaan worden naar de overblijfselen van Johan van Oldenbarnevelt, kwam bij ons onmiddellijk de gedachte op van we moeten ook kijken of we Jacoba van Beijer's laatste wil kunnen honoreren. Hoe werden deze gangen genoemd? Dit was de dodengang. Door deze gang werden de kisten naar de grafkelders gedragen. Nou, dit is wel heel erg bijzonder hoor. Achter deze muur ligt dus het stoffelijk overschot van onder andere Jacoba van Beieren en Johan van Oldenbarnevelt. Maar de vraag is dus nu, hoe kan na zoveel jaren die identiteit nog worden vastgesteld? We kennen de kisten waar Jacoba's hoffelijke resten in begraven zijn, want die zijn getekend na een opgraving in 1770. Het Rijksmuseum bewaart een haarstaart van Jacoba, die klaarblijkelijk een welige haardors had in het verleden. Die bewaart daar een haardors van. En met de huidige technieken kunnen we al met sporen van DNA met zekerheid vaststellen wie is. Dus wij hopen van harte dat die match gemaakt kan worden en dat haar resten dus daarmee definitief en onomstotelijk bepaald worden. Het gaat waarschijnlijk nog wel een tijdje duren voordat er met de verbouwing begonnen wordt. Niet erg voor Jacoba, want na al die eeuwen kan ze nog wel een aantal jaar wachten. Zeker als ze nu haar zin krijgt. Begraven worden hier in Sint Maartensdijk. De dag begon regenachtig. Dat trok in de loop van de middag een beetje bij. Door een harde wind uit het zuidwesten werd het op sommige plaatsen toch nog een graadje of 10. Morgen dan wordt het nog een droge dag, maar de dagen daarna dan komt het weer met bakken uit de hemel. Met ook nog eens een keer een hele stevige en koude wind erbij. Ja, vrijdagavond, terugkiekavond hè. Koeien op zaterdagmiddag, bedaard in de wei. Koeien. Als mensen naar vroeger kijken, dan denken ze van goh, toen nam de koeien het veel beter. Maar als een koe was, zou ook nu wel leven. En hier, in deze stal. En als een koe een prettig leven heeft, dan blijft hij ook gezonder. En dan geeft hij ook beter melk. Ja, dat dus zometeen na het nieuws. Gevolgd door het uitgebreide weerbericht voor onze provincie. Ik zou zeggen, heel graag tot morgen voor het nieuws en dan ook het weekoverzicht. Voor nu, fijn weekend.